Een soort sportkantines hebben we ermee te krijgen. Een tekwart aan vrijwilligers. Neffens Willy de Groot, voorzitter van voetbalclub Bekwik Dokkum, is het net eens dat er geen mensen binnen, maar dat mensen oors benaderen worden moeten. Wij doen het nou zo dat bij aanmelding moeten mensen foto opschrijven, ouders van goh, ik heb belangstelling daarvoor, ik word dat en dat wordt dwam bij de club. En waar wij vaak moeite mee hebben als clubs, is dat we eigenlijk een soort met makelaarsfunctie in de club hebben, die de behoeften van ouders en vrijwilligers koppelt aan de wensen die er binnen een club leven. En dat kan vaak net meer dienen worden terug een voorzitter of een bestuurslid. Maar het is zo'n omvangrijke taak dat je daar eigenlijk binnen de club iets voor regelen moet. En daar ben we mee dwanden. Er zijn een heleboel mensen die wat dwan willen. En wij moeten als clubs ervoor zorgen dat we die mensen vinden. En op het juiste manier inzetten. En dat vreegt hem iets oren aansturing dan van goh, die mensen de voetbal. En daar doet er natuurlijk ook wat voor. Ik geloof net dat mensen net willen. Maar we zullen ze ziekje maken en gericht inzetten op waar ze goed in zijn, of waar ze plezier in hebben. En als ze dat hebben, dan wil je echt wel wat betekenen voor de club waar je bij een sport.